Hotelrestaurant. Goedemorgen. Ja, goedemiddag, met Pierre van Ook. Met wie? Met Pierre van Ook. Pierre van Hoek. Ja. Ja. Oh, sorry, ik ga het gelezen in de trompetter van de vorige week. Ah, oké, ja, ik snap het even niet wat je bedoelde. Sorry hoor. Ja, van het Bourgondisch trio-argument. Ja, dat klopt, joh. Ja, tot wanneer is het nog geldig? Dat is eigenlijk het ganse jaar geldig. Het ganse jaar. Ja. En dat is dus, ja, met wem is het allemaal dan? Wat is? Met wem is het dan allemaal? Ja, met die 3 ondernemers dus. Dat doen ze dus samen met, we beginnen bij ons. Ja. Dan gaat je lopen, dan komt je bij Café Agapanenzoet. Ja. Door krijg je dan een streekkastje met een kloosterbiertje, streekbiertje. Ja. En bij ons eindig je dan met een kop koffie met een stuk Limburgse vlaai. Ja, dus, maar er werd ook, dus ik begreep dat op buurt heb je gedronken werd, dat is ook wel fijn. Er mag ook gerookt worden dan of niet? Bij ons bedoel je? Ja. Ja, dan mag gerookt worden in de lounge gedeelte. Ja, dat is altijd wel fijn. Dan wil ik altijd even Ja. roken. En doe ik vrouw ook met of niet? Wat dit? Uw vrouw, dat die ook met? Mijn vrouw? Ja. Nee, die zit niet met. Nee. Met lopen bedoel je? Of wat bedoel je? Ja, of wat er allemaal. Want het is toch een Burgondisch trio-argument? Ja, dus dat we dan al met z'n drieën, nou dat wandelen, dan, hè, dat begrijp je. Maar is uw vrouw er ook bij? Of zit het dan echt alleen maar met mannen? Want dan, ja, dat weet ik niet of ik er aan met wil doen. Met u van man gaat je lopen? Nee, ik wil me zeg maar bij u tweeën dan voegen, zeg maar, als het dan met z'n drieën is. Maar dan, ja, goed, dan Nee, dit is 2 mannen en 1 vrouw wellicht dan. Ja, maar veel lopen zelf niet met, hè? Maar het is toch een trio-argument? Ja, maar wat bedoel je met een trio? Ja, dat kan verschillen. Dat is 1 keer is dat zijn er 2 vrouwen en 1 man, of 1 keer is het 1 man en 2 vrouwen. Ja, ik snap je wat je bedoelt? Ja, dus ja, het is een wandelargument. Het is eerst wandelen. Argument, hè? Ja, eerst wandelen en daarna dan, hè, toch of niet? Nee, denk ik niet, nee. Waarom dat niet? Nee, ik denk dat je verkeerd verbonden zit, meneer. Dat staat hier toch? Trio-argument. Nee, ik denk... Maar is dat met uw vrouw of is het zonder uw vrouw? Weet ik nog niet wat u geldt dat niet, meneer. Met dat soort dingen houd ik me niet mee bezig. Ik wil het gesprek bij deze beëindigen. Maar doet uw vrouw nu met of niet? Want ik ken die niet. Hoe ziet hij eruit? Meneer, tot ziens, bedankt. Dag. Nee, maar ziet hij er een beetje leuk uit? Of... Hotelrestaurant, goedemiddag. Ja, met Pierre van Ook, dat ging even het fout volgens mij. Ja, klopt, joh. En ik wil me dus niet meer weer spreken. Waarom dat niet? Omdat je over andere dingen gaat waar ik niet over heb. Nee, maar ik moet toch wel een beetje weten wat voor vlees ik in de kuip heb. Je hebt graag vlees in de kuip. Je gaat gewoon wandelen. En dan kiet je te drinken onder elkaar en is het feest afgelopen. Nou, nee, dan gewoon eerst gaan drinken, elkaar kennis laten maken, inderdaad. Nou, dus verder is er dus niks aan de hand. Het is gewoon lekker gezellig wandelen. Ja, en dan nog gaan drinken en elkaar even dan leren kennen, zeg maar. Dat moet je allemaal zelf weten, maar dan wil ik wel van tevoren weten wie vrouw een beetje de roet zuurt. Nee, maar mijn vrouw heeft er niks met van doen. We doen nog verder met rust, kerel. Ja, maar het is toch een trio-argument, dus dan neem ik toch aan dat we elkaar eerst leren kennen, al wandeling, even gaan drinken. Ik heb het nu al 2-3 keer gezegd. Maar dan zou ik jij willen weten wie die vrouw de roet zuurt. Loop met de klote vent.